Zij is heel erg iemand die haar alleen tijd heel fijn vindt. Mm-hmm. Ik had dan af en toe momenten dat ik zoiets had van... Ja, maar ik ben hier voor jou heen gekomen. Waarom doe je iets voor jezelf, weet je wel? Ik verveel me de hele dag en je wilt nu niet samen even iets doen. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Spot On. Je familie, je vrienden, eigenlijk je hele leven achterlaten voor de liefde. Dat is niet iets wat je zomaar doet. Maar Arunya besloot vorig jaar om die stap toch te zetten. Je kunt haar kennen van TikTok, Instagram of van haar deelname aan het programma Au Pairs. Op haar 21ste besloot ze te emigreren naar Noorwegen voor de liefde. Inmiddels woont ze daar nu een jaar samen met haar partner Ingrid. En vandaag is ze hier bij ons om daar meer over te vertellen. Welkom! Dankjewel. Fijn dat je er bent. Yes. Je woont dus in Noorwegen, dus ook speciaal dat je er nu bent. Hoe lang ben je nu in Nederland? Ik ben nu voor 2,5 week hier. Ja. Ja. En dus geëmigreerd naar Noorwegen voor de liefde. Ja. Hoe heb je die liefde leren kennen? Ik kwam maar tegen op mijn For You page op TikTok en ik dacht... You're like my dream type. En zij had ook zoiets van, oh, dit is echt 100% mijn type. Zij kon eigenlijk ook niet geloven dat ik er ging volgen. Dus het was eigenlijk een beetje een mutual feeling. En toen zijn we een beetje gaan DM'en. En toen langzamerhand is dat contact een beetje opgebouwd. En elkaar dus ontmoet. Ja. Het klinkt ook echt als een avontuur als ik je zo hoor. Ja. Een vrouw dus uit Noorwegen. Ik begreep dat ze ook al een kindje had. Ja. Wat vond jouw familie daarvan? Ik heb best wel lang gewacht met mijn familie vertellen. Juist omdat ik ook wel dacht van, het is natuurlijk best wel een grote stap. Ja. Ik was 19 om dan met iemand te gaan daten die een kindje heeft. Want dat verandert natuurlijk wel veel in een relatie, zeker op jonge leeftijd. Aan het begin vond mijn familie het ook echt wel lastig. Dat ze zoiets hadden van, ja, waarom doe je dit? Weet je wel, je weet dit van tevoren, waarom... Kies je er überhaupt voor om zo iemand te daten? Ja. En ik vond dat... Ja, ik had zoiets van... Ik wil mensen daar niet op judgen. Ik zie haar gewoon voor wie zij is. En haar dochter is een deel van haar. Maar ik wilde haar niet op judgen op het feit dat ze al een kindje heeft. Want ik dacht, dat doen genoeg mensen waarschijnlijk al bij haar. Want hoe hebben jullie dat in het begin gedaan? Ik begreep dat jullie 7 maanden een lange afstandsrelatie hebben gehad. Klopt. En uiteindelijk heb je dus toch ervoor gekozen om te gaan emigreren. Ja. This pretty woman right here... It's not my roomie. Because we broke up with the long distance. Yeah, it knocked us out. And also the reason why you are the one that's moving is obviously because I have a job that I go to here. I also have a daughter. And you have an apartment already. And I also already have an apartment. So these are the factors that we made a decision of you moving here. Wat was het moment dat je dacht, nee, nu ben ik er klaar voor. Ik ga dit gewoon doen. Ik weet niet eens of ik echt klaar ervoor was. Maar ik had gewoon zoiets van stoppen met twijfelen en gewoon doen. En ik was ook, toen ik die beslissing heb gemaakt, ik zat niet zo heel lekker in mijn vel, het ging niet zo goed met me. En ik heb altijd wel last gehad van mentale problemen en ik heb vanaf mijn 14e, 15e ben ik al in therapie geweest. Mm-hmm. Dus ik was me hier altijd heel bewust van. En ik had op een gegeven moment zoiets van, misschien is het ook wel juist een goede zet om nu gewoon 1 grote verandering te doen. En van het drukke leventje in Nederland naar het rustige... kalme leven in Noorwegen te gaan. En je zat in die periode dus ook niet lekker in je vel. Ja. Je zegt ook, het ging mentaal echt niet goed. Ja. Kan je daar iets meer uitleg over geven? Hoe zat dat? Ik heb in de zomer van 2022 heb ik heel veel dingen gedaan. Ik kwam toen net terug van opnames van Au Pairs uit Los Angeles. En om dan 6 weken in Los Angeles te zitten en dan weer terug naar je normale leventje te gaan in Amsterdam... was best wel een switch. En ik ben heel erg gevoelig voor dingen. Als ik niet stabiliteit heb, dan laat dat zich zien in mijn mentale gezondheid. Mm-hmm. Dat is voor mij eigenlijk een soort patroon. Dus ik kan het eigenlijk ook niet echt goed uitleggen. Maar ik ben toen een beetje na de zomer, na september ongeveer, viel ik een beetje in een leeg gat voor mezelf. Waarin ik zoiets had van oké, en nu? Kan je dat gevoel nog terughalen, hoe dat toen was? Ja, ik heb toen, net voordat ik ging, was ik echt vooral veel thuis. Mm. Ik was best wel een beetje depri, neerslachtig. En ik was heel veel met mijn familie ook. Maar ik sloop mezelf ook heel erg af. Ik zat vooral in mijn kamertje gewoon een beetje, vooral met Ingrid en FaceTimen. Ja. Maar zij heeft ook wel heel veel ruimte voor mij gecreëerd. Van, zij
dwong me niet tot iets. Dus ik voelde me heel veilig om aan te geven van wat wil ik. En zij gaf mij heel erg, zij ontving mij meteen al met open armen van als je hierheen komt, gaan we het gewoon rustig aandoen. Ik ga ervoor zorgen dat jij niet in een diep gat valt, weet je wel. Want ik weet dat je gevoelig bent voor dit soort dingen. En ja, we gaan er gewoon samen. Het is niet, jij emigreert niet, we doen dat samen. En ik ben er voor je. Dus dat hielp wel echt enorm. Ja. Miste je Ingrid dan ook erg? Ja, zeker. We waren eigenlijk elk vrije moment wat we allebei hadden, waren we met elkaar aan het facetimen. Dus als ik terugkwam van met vrienden afspreken of iets, of direct na het avondeten met mijn ouders, ging ik meteen naar boven om te facetimen. En we sliepen bijvoorbeeld ook op facetime, vielen we samen in slaap met elkaar. De hele nacht. Dat is echt killing geweest voor mijn telefoonbatterij. Maar ja, dus we waren eigenlijk echt altijd met elkaar in contact. Ja. Ik denk dat aan de ene kant dat zijn hele mooie momenten. Ja. Tegelijkertijd denk ik, sluit je jezelf dan ook niet een beetje af van de mensen die er die hier waren? Ja, zeker. En daarom hadden wij mijn ouders ook zoiets van, je bent alleen maar in je kamertje aan het facetimen. Ga lekker het leven ontdekken en ga het lekker beleven. Ja. Maar doe dat dan wel gewoon volledig, niet door een scherm. En wat trok je dan aan om te zeggen van, ik ga naar Noorwegen? Noorwegen is sowieso een heel mooi land. En je hebt niet zo heel veel mensen daar. Het is echt een heel groot contrast. Want ik woonde dan in Nederland in een klein dorp, dichtbij Amsterdam. Dus ik was ook vaak in Amsterdam. Mm-hmm. En ik zei ook ja tegen alle evenementen waar ik voor was uitgenodigd. Dus ik was hier in Nederland eigenlijk best wel vaak best wel overprikkeld. Okay. En dan als ik in Noorwegen zat, was ik zo rustig. Want dan had ik de bergen en natuur om me heen. En dan, ja, mijn vriendin is ook gewoon echt een typische Noors persoon die gewoon gaat hiken in de bergen als ze zich even niet lekker voelt. En ik ben echt niet sportief, dus ik heb ook echt geen spieren of zo. Maar dan dwong ze me gewoon die bergen op. En dan, ja, dan ga je toch wat meer stilstaan bij jezelf. En dan doe je het gewoon wat rustiger aan, automatisch. Ja. Ik vind het ook wel een groot besluit als je niet lekker in je vel zit. Want je kent eigenlijk alleen je partner daar. Ja. Hoe is dat? Hoe bouw je zo'n leven weer op? Het was wel echt een switch. Aan het begin was het lekker, maar langzaam heb ik ook wel eenzame momenten gehad. Mm-hmm. En ik heb me toen gefocust op het appartement waar we woonden, om dat gewoon helemaal een beek over te geven, zodat ik iets had wat me bezig hield. Ja. En dat hielp wel, maar mijn sociale leven was wel gewoon hier in Nederland nog. En je zegt ook, je was echt wel eenzaam in die periode. Ja. Hoe zag dat eruit? Ingrid had natuurlijk gewoon haar baan, dus die was gewoon vaak aan het werk. En ik ging ook vaak mee met haar. Dat was, als ik nu terugkijk, is dat echt gek. Want zij werkte in een kledingwinkel. Meestal had zij shifts van 1 tot 9 en dan ging ik letterlijk gewoon met haar mee. Okay. En dan zat ik gewoon in het magazijn te chillen in mijn eentje. Dat deed ik ook elke keer toen we een lange afstandsrelatie hadden. Maar nu was het onbepaald, want ik ben verhuisd. Ja. Dus ging ik een beetje rondlopen in dat winkelcentrum daar. Maar ik was heel afhankelijk van Ingrid. En als ik thuis bleef, dan voelde ik me te alleen. En had ik zoiets van, kreeg ik niks gedaan, omdat ik zoiets had van, ja, zit ik hier maar, weet je wel. Dus dat waren momenten dat ik toch wel echt dacht van, ik hoop dat dit wendt met tijd. En dat ik dan, en dat is ook gebeurd gelukkig, maar het heeft wel even geduurd. Ja, het lijkt me voor haar ook wel lastig. Ja. Vooral als je weet van, mijn partner is ook eenzaam, je wilt voor iemand zijn, maar je hebt ook gewoon je dagelijkse bezigheden. Hoe was dat voor haar? Heb je daar nog iets in gemerkt? Ja, ik merkte het wel. En dat heeft soms ook wel zo zijn discussies en ruzietjes meegebracht. Zij is heel erg iemand die haar alleentijd heel fijn vindt. Mm-hmm. En ik had dan af en toe momenten dat ik zoiets had van, ja, maar ik ben hier voor jou heen gekomen. Waarom doe je iets voor jezelf, weet je wel? Ik verveel me de hele dag en je wilt nu niet samen even iets doen. Terwijl zij dan net thuis kwam van werk en zo. Ja, want jij was natuurlijk heel afhankelijk van haar op zo'n precies. Moment. Dus dat zijn wel echt dingen die ik heb moeten leren. En daar heeft ze me heel op een fijne manier in geholpen. Mm-hmm. En zij heeft ook wel echt, toen ik die beslissing heb gemaakt om te verhuizen, mm-hmm. zij wist natuurlijk wel waar ze aan begon. Ze had wel zoiets van, oké, en ik heb ook van tevoren gezegd, ik kom natuurlijk wel helemaal in een onbekend gebied voor mij natuurlijk. Ja. Dus zij wist ook wel dat ik haar support echt heel erg nodig had en dat ik niet zo lekker ging mentaal aan het begin. En nou, die taak heeft ze heel goed uitgebracht eigenlijk. Ik kan me ook voorstellen dat als je gaat emigreren, dat jou zelf misschien wel verandert. Heb je het idee dat jij bent veranderd daarin? Ik denk het wel. Maar wel op een positieve manier. Mm-hmm.
Ik heb sowieso altijd na mijn ervaring dat ik voor 6 weken in Amerika was, altijd tegen iedereen om mij heen gezegd, ik adviseer het heel erg om een tijdje naar het buitenland te gaan in je eentje. Mm-hmm. Want je komt jezelf heel hard tegen, op een goede manier. Ik denk dat iedereen dat een keertje moet ervaren. Ja, mensen zeggen dat eigenlijk, maar wat is dat nou, dat je jezelf tegenkomt? Ja, ik denk dat dat heeft te maken met het feit dat als je in je eigen omgeving bent, waar je bent opgegroeid, mm-hmm. dan heb je natuurlijk je veilige cirkel in je bubbel waar je gewoon... Ja, iedereen die heeft ook een bepaald, die kent je. Dus er is een bepaalde verwachting van je. En je probeert ook naar bepaalde verwachtingen toe te leven. Want mm-hmm. die perceptie is er nou eenmaal. En ik denk als je dan in een ander land bent en je hebt die mensen allemaal niet meer. Dan denk je van, oh wacht, dit zijn eigenschappen van mezelf die ik helemaal niet kende. Wat zijn de dingen waar je dan bij jezelf achter bent gekomen? Ik ben altijd opgegroeid. Met heel veel heimwee. Mm-hmm. Dus vroeger als ik een kinderfeestje had en het was op de hoek van de straat en het was een slaapfeestje, dan moest ik mijn moeder midden in de nacht bellen om me op te halen. Mm-hmm. En nu woon ik in het buitenland. En dat zijn echt dingen die ik nooit van mezelf had verwacht. En denk mensen die mij van vroeger kennen ook, dat ze denken van, wow, jij? Wat doet zij in het buitenland? Daarom raad ik ook echt iedereen aan om naar het buitenland te gaan, ja. In je eentje. En hoe gaat het nu? Want je woont er nu een jaar. Ja, het gaat goed. Sinds ik in Noorwegen ben ik ook wel heel erg uit mijn schulpje gekropen. Met dingen alleen doen en gewoon, ik merk dat ik veel zelfverzekerder ben. Gewoon over mezelf, over mijn eigen persoonlijkheid. Vroeger was ik daar toch wat meer bescheiden, wat meer onzeker, verlegen in gezelschap. En nu ben ik niet bang om het woord te nemen. En dat zijn wel dingen waarin ik zie van, oh, daar ben ik wel echt in veranderd. Sinds ik in het buitenland woon. Ja, ik vergeet soms even dat je nog super jong bent, want... Nou ja, als we zo dit gesprek voeren, denk ik, je komt heel wijs over. Als je zou zeggen, met de 30 had ik het ook geloof. Hoe denk je dat je op dat punt bent gekomen om dit allemaal te doen en ook zo te vertellen? Ik denk dat het ook echt komt door die beslissing. Als je me een jaar geleden had gesproken, dan was dat misschien al anders. Hmm. En ja, ik moet altijd een beetje om lachen, want ik ben gewoon ook heel emotioneel en... Mijn mood swings gaan heel erg zo. Dus ja, ik maak daar gewoon een beetje gebruik van. Ik heb zoiets van, oké, als het goed gaat, dan moet ik gewoon die stappen zetten. En ik denk dat je daar gewoon veel van leert. Je moet gewoon risico's nemen. Verandering is heel eng, maar het kan ook heel goed zijn. Heb je nog een advies voor mensen die misschien ook al willen emigreren naar een ander land voor de liefde? Stop met twijfelen en gewoon doen. Maar... Wees wel bewust dat het een lange rit gaat zijn. Mm-hmm. En dat je jezelf dus hard gaat tegenkomen. Dus je moet wel... Ja, eigenlijk ben ik een beetje hypocriet als ik zeg... Je moet sterk in je schoenen staan om het te doen. Want ik ging op een heel onstabiel moment eigenlijk deze stap zetten. Dat heeft het denk ik wel lastiger gemaakt. Mm-hmm. Maar voor mij was dat de enige optie op dat moment. Maar ik denk dat je moet je wel voorbereiden op moeilijkheden. Ja. Ik wil je ontzettend bedanken voor dit gesprek. Yes, ja, ook en heel bedankt. Veel succes en hopelijk kom je nog een keer terug. Ja, vast wel. Jij natuurlijk ook bedankt voor het kijken. Ik zou zeggen, wil je nog meer van dit soort verhalen horen? Abonneer je dan op ons kanaal. En ja, ik ben ook wel benieuwd, als jij zou verhuizen voor de liefde, waar hou jij dan rekening mee? Laat dat ook even weten in de comments. En dan zeg ik voor nu tot volgende week.